En dan we paar allemaal in Café de Kluif. Gerald, Botta, Winner, Maku, de Maaf Ondrobong Rotterdam. De bus, pick-up truck en taxichauffeur. Bentang Bali Tap Aruba. Dekkelisten in Otrobanda. Punda, de pipefitter. Leerkrachten, conciërges, interieur en uiterieur verzorgers. De committee. Sa subscribe. Tapa YouTube channel. En volg een Facebook page. Voor Decalogisch bekeken. We die zien. Na een Decaloog. Afgestudeerd van Decalogisch faculteit. Gespecialiseerd in die decalogische wetenschappen. Master in decalogie. EGG gecertificeerd. Dat wil zeggen, eenvoudig gezellig gezegd, in UAG-programma. Tapadek. En ik weet het niet. Misschien moeten we het natrekken bij het ministerie van LVV. Laat de vissers vissen. Ik bedoel, landbouw, veeteelt en visserij. Is er ook misschien een seizoen voor politieke vissen? Want ik ken het kwikwi-seizoen. Ja, je weet het, dan mag je geen kwikwi's bij je hebben. Toch? Ja, nee, even de actie of fictie. Nee, de mij sloten je na kwikwi. Actie bopu. Ja, weilen bopu. Me bedoel, sapsa, me bedoel, arkinoso. Maar im gebereikem taki, den beppers. Bewust, egoïstisch en de nee. Broederschap en eenheid in de politiek. Wel de mij zingen vis. Verse vis die van die gevangen is nu in de Beppemond. En hoor, maak Bep eventjes gezond. Zo, het lijkt een grote pataka. Nee, een Anjumara, geen Walapa, een Anjumara, geen Walapa. Want im gebreken tak baka die ubeko Jeremia. Het was ons ter oren gekomen. Taki meneer August Asinga, eens ex-ondervoorzitter van DA91, Lucenda Wakak Mopo uit DA, die grote politieke organisatie. Lucenda de Motodape. En dan maar sluit je aan naar BEP. Dat je maar aksama bronvermelding verplicht in de branding. In gesprek met meneer Pinas. Tak Fawaka, Samsa, vis, verse vis. Wat is er met deze gevangen vis? Amatak, luister. Zie, hoor, begrijp, kijk en verstang. Anjumara is een zoetwatervis. En voordat het water te laag werd, fos abrakwater begin Dorothy. Da Anjumara swingo met a zoetwater. Dus Dikke Willem zingt, die vis is niet zomaar gevangen. Dat wil zeggen, Anjumara schreef, swingo langa go met beb. Dus het is geen verse vis die door de beb gevangen is. Nee, de vis is zelf gezwommen naar het zoetwater van de beb. Dat meneer August Asinga geeft aan. Ook toe na een meeting dat bij FUBEP, de bewust egoïstische politiek, de broederschap en eenheid in politiek, dat een voorzitter, meneer Ronnie Asabini Asabina, ja, geef aan dat eigenlijk no de asan aan het tak nou een hengelseizoen, want de LVV misschien kan grijpen en nee, het gaat erom dat de mensen ervoor kiezen om de visie van de BEP te ondersteunen. En ja, BEP heeft een nieuwe fractieleider, misschien een eenmansfractie, meneer Seeman, want Ubeko Jeremia, dat meneer Waterberg, ja, hij heeft dat water van die hele berg, dus als hij vissen moet vangen, heeft hij water op een berg om al die vissen water te geven. Maar toch gaan die vissen weg, want er blijft geen water op een berg. Het gaat logisch naar beneden stromen, toch zo. Je leest aantekening en volvo. Zawet Takshana, meneer Waterberg, Lucenda, eerst uit V7 met Beb en nu among Lucenda Beb. Dus aan mij vertegenwoordigt misschien de water op de bergen of de bergen met water. Je gebreken Zawet taxibedrijf. Maar naar zeggen voor meneer Ronnie Asibana, dan geeft Ronnie Asabina, ja, zo heet deze man. Dat geeft hij aan dat onder fractieleiderschap van meneer Seeman dat wij een heel andere politiek voering zullen zien. Maar wij ben en blijven benieuwd.
Padek. Wel, im gebreken taki in atori fu a kruistocht tegen corruptie. Want if corruptie no bende, ay boy olanga ubogwe. Mi brada nanga sisa uno kosita Holland so. Je kent die tune van toen. Wel, im gebreken taki in 2017. Met 40 stemmen. In Biggie Ossoff Kondre. Het hoogste college van staat. Dat is die wet aangenomen. Het gaat om een anticorruptiewet. Want bijna als een smeergelden. Alles zijn er nangelukwanga smeergelden. Ja, alles schijnt smerig te gaan. De potentslordig, als je begrijpt wat ik bedoel. Naar zeggen voor de Doubting Thomas. Ik heb het over Karel Breveld, de fractieleider van DOE in het hoogste college van staat. De man taxibedrijf tak aan mij die regering want dikke onvoldoende. Dus de regering krijgt een kerstrapport. Ageer zo'n kerstboom. Zo 432. Weet je waarom zo? Naar zeggen voor meneer Karel Breveld. Dat eigenlijk een anticorruptiewet die na de aanname is er bitter weinig gedaan om werkelijk een kruistocht. Niet een tocht naar het kruis. Nee, je moet goed begrijpen wat ik bedoel. Nee, een kruistocht tegen corruptie te beginnen als dat nog kon door het. Want in gebreken tak, we willen sexy beleid. Je moet door het beleid kunnen zien. Het moet transparant beleid zijn. Dus hij was van mening dat eigenlijk iedereen zijn bezittingen zou moeten aangeven. Je zou toch meneer Karel Breveld bijvoorbeeld eerst. Ik heb een grijze fiets, ik heb een bril. Ik heb een tas en laat me zien, ik heb een... Ja, hij is wel de meest eenvoudige parlementariër, hoor. Nee, je kan zeggen wat je wil, is een van de parlementariërs die ik heb gezien op de fiets. Gewoon aan mijn race samen op de fiets. Maar ik zeg hem, van maar zijn race zo wacht die, naar Karel Breveld op de fiets met hij, ik zeg je zo. We arkisie, luister, horen, begrijp, kijk en verstaan. Wanneer zeggen voor, een fractielid voor, doe dat, dan mag geef aan, dat asane, doe boeng. Want vaak is er daar gezegd in het hoogste college van staat, we can do the job, but how are they doing the job against corruption? Want if them fit a corruptie, dat internationaal, welke plaats heeft Suriname op de ranglijst van de landen? Hoe zijn dat punt zou ik kiezen? In 2014, dat is maar potu 36, 2015, 36, 2016 zijn we op de 45ste, maar dan wacht hij naar punt dat we kiezen, maar wacht hij op het aantal landen dat bezig is corruptie te bestrijden. Welke plaats zijn we? Luister, zie, hoor, kijk en dan kies Mategi. Maar zoek verstaan, want er zijn 176 landen en Suriname is op de 77ste plaats. En dan know we door nummer 1. Dat want dat het land met het minste corruptie. Je leest haar tekening en Volvo. Tapadek. En dan in spraak maken Tori. Pe ubeko jere nou na 2200 kilogram coca. Maar vast aan ik minder steeds. Even naar mijn was aan val op. Het lijkt steeds minder te worden. Was er zoveel plastic erbij. Maar ik gebreken in afspraak maken de zaak. Poebenko Jeremia dat er meer dan 2400, nee correctie, 2200 kilogram yellow diamond cocaïne was onderschept op de Schul Sydney haven op 8 januari in containers. Dat wat door kon gebeuren. Shailindra O, die was aangehouden als truckchauffeur. Maar op de eerste man die de makkisoen zing. Kokolo, gelijk aan Vaseline. Maar de ark is aan gebeuren nou. Wel, in gebruik dat Shailindra O heeft zondag gepoogd eigen moord, zelfmoord te plegen. Deze 43-jarige vrachtchauffeur. Gebruik dat hij. Ama bij de inverzekering sinds 15 januari. En volgens mij, ama big hebben gerekend dat dadelijk Milusenda, dat de man headshot me. Dat is een headshot toch. Headshot, single shot. Precies tussen je ogen. Dat man berekent. Dadelijk maken ze me dood. Liever maak ik mezelf dood. Zo. Maar gelukkig, door kort dat optreden, de man kan greep in en Charamango voor medische behandeling. Dus aan man besnijden en polsen doorkwam met een scheermes. Maar rara, hoe komt die man aan een scheermes? Vraagteken, dubbele punt, ik weet het niet zo. Maar na behandeling bij het academisch ziekenhuis, dat is Shailendra teruggevoerd. Im gebarikem taki ama Vaseline at de baka in Alinga. Dus im gebarikem taki in afspraak maken tories. Dat zijn er 10 verdachten aangehouden. Maar de man de benieuwd. Fatori ogo. Want ook toe een heftruckchauffeur 35 jaar kon Vaseline in Atori. Zondagmiddag werd hij aangehouden. Dus im gebarikem taki. No de wes don denka tori. Taxaan gebeurt in een specifieke kwestie. Maar tanga no. Een onderzoek het duurt voort. Wis a yellow diamond Brandon Ligba. Maar we onderzoek het. Suma na El Chapo. Je leest haar tekening en Volvo.
Tapadek. Ze zullen komen. Ik zeg het vandaag. Ik spreek een profetie uit over Suriname. Deze vinger zal niet meer zo diep gaan. Waarom ben je zo lekker? Nee, pardon. Ik heb het over Steve Meijer. De stijve Meijer, want hij was een hele tijd rustig. Maar hij staat nu weer achter het kansel. Bakadi Uko Jeremia. Dat waarschijnlijk atori bij onderzoek. En in ator van onderzoek. Dan plotseling Ubeko Jere. Vermoedelijk. Want Steve Meijer, de stijve Meijer. Ben takasanyere. Het is misschien die ene artiest. Die jongen van de kerk. Ik ben die jongen van de kerk. En ik weet hoe het werkt. En die vinger maakt ze sterk. Wacht, die vinger maakt ze sterk. Wacht, die zei, gebeur jongen zo. Wel, im geberik taki. Steve Meijer. Begeef aan dat aan mij vermoeden. Dat na Asgar Koster Lekatori. Die jongen van de kerk. Maar weet hij niet hoe de kerk werkt. Maar zij gebeurt eigenlijk jongen zo. In reactie. De Asgar Koster. De jongen van die kerk. Dit tak in de Mugafamineng. Aha. No gafamineng. Aha. No gafamineng in het ordisi. Dat mag geef aan dat hij zich niets aantrekt van wat er zou zijn gesuggereerd. Dat die zaak van Steve Meijer zou zijn aangebracht door Asgar Koster. Maar de man zei vol voor aan muziekindustrie. Saptak wam chinyungu. Ben nyungu bawalesi tak zo. With the preacher's daughter. Zo de man T.A.D. Tapadek. Ik begrijp samen bedoel. Maar im kamereken tak. Baka atori voor Steve Meijer. Pubeko Jeremia. Tak onzedelijk aan man betast van dame. 13 jaar terug. En het ben gebeurd in Holland. En ze had aangifte gedaan daar in België. We hebben hier geen YouTube-beweging. Want dat voor de vrouwenorganisaties. Ze doen niet mee. Pas dag van de vrouw. Dat zie je allemaal. En als je die verklaringen leest. Migado. Heer Star Nieuws is spang. Alle krant is spang. Bomvol. Nee, dat is het. Je weet dat de momentopname dat die. Maar gelukkig. Blij. Want meneer Steve Meijer staat weer achter het kansel. En hervat dus weer zijn werkzaamheden met dezelfde vinger. Je leest haar tekeningen Volvo. Tapadek. En ze zijn hinderlijk. Ze zijn lastig. Iemand zegt ze zijn als vliegen. Je weet wat vliegen zijn toch? Je waaien naar een vliegenklapper. Hij frigo hij kom bakken. Je loer heeft nakik aan hij kom. Take draai even. Hij kon je nakik. Pap. Je missie. Sang. Shitjes man. Jong. Zo. We arkisie. Luister, hoor, kijk, begrijp en verstaan. Mensen, er zijn regels in het land. En wie zou de zogenaamd geleerde otegi, mi otantegi. En dan neem ik next uit, mi sategi uit decologische kennis. Er zijn regels en je moet je gedragen naar de regels van het land. Uiteraard, als je niet gedraagt naar de regels van het land, dan moet je instaan voor de consequenties. Weet je waarom? Ano inwa agustaat wetang. Wel, im geberekend tak, je hebt Wall Street. Je hebt online shopping. Maar je hebt ook on-straat shopping. En als dat gebeurt dicht bij waterkandappen, tape sa'awoyo, dan zie je verschillende mensen met hun koopwaar zittend op het trottoir waar je langs moet lopen. Wel, al jaren wordt er gepraat en gesproken. En de mijn taxibedrijf Fulltank, Taxana, Continental. Maar de autoriteiten, ik beloof, steeds de mijn promissie. Dan gaan ze dit doen, dan dat ook doen. Maar dan gaan we de netri op tegen de illegale straatventers. Isap terebe China Eastern, Keshopersat, Gangarampandi. Dan deden ze aan fruitatletiek. Want dat hebben graap ala de fructoefding, graap ala de groenteatletiek, moxie fruitatletiek, baskietenatletiek, rennend en ze ronnen weg. Ze renden weg wanneer ze Keshopersat, Gangarampandi zagen. Maar sinds de hele dag, meneer Keshopersat, Gangarampandi is in die en ik ga het niet kunnen zeggen, voorzitter, mag ik even een schorsing aanvragen? Wat gaat u doen? Ik ga even rennen achter die mensen. Nee, dat gaat hij niet krijgen. Die schorsing gaat hij niet krijgen, dus dat is maar gebetekend dat nee. Maar Kesho niet meer achter ons kan rennen. Dan zitten we gewoon hier. Maar Asam negoso. Want im saptak amore flexie DC. Ik heb het over de DC Mike Nerkus. Taxibedrijf gelijk tak nee ano in wa agustaat wetang. En hij ondersteunt geen beestenplezier. Dus nu wil hij samen met die leden van de bestuursdienst en de politie deze verkopers die op het trottoir daar zitten, want je hebt online, maar dit is naar on-street shopping, gaan verwijderen. En hem gebeurt tak jong, zo jong, arkino.
Na Sam Jong Saben Dry One Boys Taxi. Zo mij denk me bedoel. Ik heb het over John Lecton, marktmeester, vindt het een prima idee. Weet je voor de waarom? Nee, onbegreep voor de waarom met John Lecton itakasan. Kijk, je hebt een markt daar waar mensen hun koopwaar verkopen. En dan met bar alle de man dape in a woyo. De man baka woyo say service, kishore en zo. Isabala de man dape toch weer arki. Want arki. If de man in a woyo, baka woyo, say serafisi. Me abe over Ro, Pingo, Rakesh, Anga Kishore, pai a stendo a stand geld fukang. Nee, het is even ernstig. Mi saptak de mijn volk. Nee, mi saptak de mijn volk. En dus maar onder een woord dat je usap samen bedoel. Dus dem gebreken tak. Daarom mek meneer John Lecton lik marktmeester. Vind ik een heel goed idee. Want ik kan op online shopping, maar no on street shopping. Regels zijn regels. En no in wa agustaat wetang. Decologisch bekeken. En im gebreken tak des ma fu winti wai. Lek fa de ma besing op piste. Ma fu winta. Yey, de boy winti wai besing a poku dati. Maar nooit de ma singi. Yorka fu winta. Nee, a poku no kan kenki toch ook toch op. Maar ze heeft zangen zo. Wel im gebreken tak de buurtbewoners van winti wai en omgeving zijn gekoefkaficeerd. Weet je voor de waarom? Een bouw van een uitvaartterrein daar is stilgelegd. En im gebreken tak het recht zal zegevieren. Als ik conform de regels werk, heren, de regels en regels zijn regels. Als ik conform de regels werk, zal ik gewoon doorgaan. Dat zegt Rias Poese, directielid voor een uitvaartbedrijf Poese. Zo. Wel een conflict kon ontstaan tussen een onderneming en de buurtbewoners voor Wintiwaidape en omgeving. Bij de man de van mening dat de no een enkele uitvaartcentrum dape in de man woongebied, want ze willen geen loslopende Jorkas daar te Wintiwai. Zo, allemaal moeten geregistreerd zijn door bij van Winter. Nee, je bent niet van Winter, waarom kom je hier? Zo. Wel, enkele tientallen bewoners hebben gisteren een petitie ondersteund met ruim 600 handtekeningen overhandigd aan DC Remy Seilakapo. Ik heb het over DC Remy Polakdape na een commissariaat. Dus nu de taxibedrijf over Atori. En van Sanotang, maar voor Winter of Jorka voor Winter. Jee, zo. Je leest tekening en Volvo. Dek. We in Biggie Osof Kondre. Dat Paul Salam Somoharjo, voorzitter van de PL, met kwam toe heel interessante opmerkingen over zang en gebeurt eigenlijk in I Love SME Suriname. Naar zeggen voor een fractielid voor PL, dat mag geef aan heel netjes, heel beleefd, dat eigenlijk corruptie nou een synoniem die een regering disi. Dus als je praat over die NDP plus regering, dan zegt meneer Paul Somoharjo synoniem corruptie. En is dat synoniem, kom broken gipkin zo, synoniem wat tak bijna hetzelfde woord, dus ze lijken op elkaar. Is dat toch na, ik kan teken in vervanging van trouwens. Dus is dat na semi-divers, je broken gewoon zo. Wij im gebreken tak na zeggen voor Paul Salam Somoharjo, dat is corruptie synoniem voor deze regering. En sociaal, dat is een synoniem voor PL. Want vaak doet deze regering alsof die dingen die ze doen, ze zijn sociaal, is niet voor de mensen van Kommerwijnen, niet sociaal, maar het is gewoon om een njang te maken. Zo, gewoon om een njang te maken. Want PU ben meka berekening dat in de jaren voor Jules Albert Weidenbos lijkt president van de Democratische Republiek Suriname, dat de man bezit een bosjebroekie voor Jep Desmaf Kommerwijnen, dat meneer Paul Salam Somoharjo geeft aan, echt niet, het is niet waar, het was gewoon uitgevoerd om 34 miljoen Trump $US te maken toen de tijd. En dat heb ik niet gezegd. Dat zegt Ballas Nedam. Lek van Paul Salam Somoharjo geef aan. Ook toe actori voor een NSO. Een naschoolse mekinyang. Een naschoolse opvang. Was ook niet bedoeld om eigenlijk de sociaal zwakkere kinderen te helpen. Maar meer gewoon om een kokobana. Meer bedoeld om een money te maken. Naar zeggen voor Paul Salam Somoharjo. Ook de vragen die moeten wapperen. Want de man tak na Duma vragen wai, maar rara suma epai. Want ook toe het kopen van vlaggen. Usabatori tak pot 51, pot 51. Ik ken die tori, ik wil die naar Doriba. 51. Ja, je komt totaal op 51. Het is zo'n sinus revisie. Het gaat om het aanschaffen van die vlaggen voor de viering daar van de onafhankelijkheidsdag te Brokopondo. Ook daar is er een njang gemaakt. En dat zeggen voor Paul Salam
somo harjo dan mij geef aan dat eigenlijk hoe kan denk voor het ministerie voor Financiën, want we hebben een ministerie van Sociale Zaken, maar we hebben een ministerie van Binnenlandse Zaken. We hebben ook een ministerie van Buitenlandse Zaken, maar we kunnen niet zeggen, we hebben een ministerie van Leenzaken. Een ministerie van Leenzaken. Dus ze hebben een leendemon. Naar zeggen voor Paul Salam Somoharjo. Dan mij geef aan dat er zelfs bedrijven een fee krijgen. Dus wat fee dan wat je kiest wat money, je kiest wat chin chaka chaka. If you man konanga wat lening. Je bribator jongens zo. Je leesatekening en Volvo. Tap. Dek. Wel, a BBS'er zou saplek priest. Want if you look at my face, I'm a beggars priest. Na masa be pleeg amor tap Ishra Nasir. Ator sambe gebeurd dape na Magenta kanaalweg na a service station. Zo. Wel, hij riskeert 15 jaar gevangenisstraf. De openbare aanklager, Shanta Mahadew, eist maandag tegen Miguel K., a.k.a. Priest, een gevangenisstraf van 15 jaar met aftrek. Want in abtordici, dan koef kaffisatie, ben ko ontstaan tussen een koppel en dan aman ben kon zoet en vrouw dape. Later aman vinna per ongeluk agongo af. Maar isap we takasan vaak in dekena. Waar relatie nou moeilijk zijn in een onderschatting. No meks maar die single adviseer you. No meks maar die no op vrouw adviseer you. No mek wan man of wan vrouw die no op vrouw. Nee, wan man zijn no op vrouw adviseer you. Dat if na min bes koppen mi bes zoeten mi bes. Nee. Voorkom escalatie en bescherm uw relatie. Maar no de agerlijk aan maska vaseline 15 jaar in wan fair situatie. Je leesa tekening en Volvo. Tap, dek. En naar zeggen voor VES. En een vereniging van ezels en... Nee. Een vereniging van economen in Suriname. Dat de man begeeft aan. Tak hoor rekening. Hou de vinger op de pols. En de betak nanga eigenlijk de vertegenwoordigers in Biggie Ossof Kondre. Het hoogste college van staat. Omdat hem geberekend taki. De begroting. De geberekening nanga de berekening voor een sentiment voor een Kondre. Dekke Willem zingt hoe men om zal gaan met de financiën van het land. Een berekening, zei Mickey, wordt gemaakt door de regering. En de regering is de uitvoerende macht. Die maakt voer uit. Oké, zuiver. Maar dat u op een controlerende en een wetgevende macht, dat na Wang, dat na Suma, dat na Biggie Ossof Kondre, DNA. En na DNA, ik keur een begroting goed. Je begrijpt? Dus te je gaan stemmen dat je stemt, dan was maar ik go in DNA voor namens je controleer dat sa regering het doet City Center Bundesliga. Je begrijpt wat ik bedoel? Oké, zo. Dus dan toen, meneer Winston Ramoutarsin, bent u een heel beleefd beroep dat de 51 leden oppositiecoalitie en iedereen erbij, ook al bij je eenmansfractie, kijk, je moet nu zeggen oppositiecoalitie en meneer Waterberg, want hij is apart. Oppositiecoalitie en meneer Waterberg wordt hier gevraagd van luister nou, denk goed na, probeer een begrotingstekort terug te brengen met 3% naar 3%. Want if u dan lend the money to spend the money, wat dede in a kino. Maar naar zeggen voor heel more goefna. Gilmore Buffy. Nee. De minister van Leenzaken mij bedoel. Dan maakt het is heel makkelijk praten. Er zal geleend moeten worden om de staatsfinanciën in dit land in balans te kunnen houden. They have to lend the money to spend the money. Je leest tekening en Volvo. Tap. Dek. En dan waman bel me motota Aruba jong. Met niet aan wat hoor. Negatief nieuws gaat heel snel viraal op social media. Nou serieus zo. Negatief nieuws. If nou een seksfilm, na boom snel I share. If nou een koskosi, na omes shares. Maar pot een positief zijn waar ze iets kunnen leren. Pot een aquaponics video. Is dat beter dat in kies zo mijn shares. En ik hoop dat je zo goed een share. Maar je ziet wat mensen interesseert. We een man tegen Aruba. Dit op een eiland Aruba. Wat man contact me. Maar tak, dago. Safe setup. Meer rasta vast in Babylon. Met hey, amatak boy. Bijna, dus Babylon wan puff en ego. Met nee, correctie. Maar je weet, soms steek tak bepaalde standen. Maar je vindt, ja, je tikken op die man, want isap want to mijn school toe. Met dat fos, hoe begin praten veel. Want if you look at me, Facebook world, dat je ziet dat me no doen mee naar gaan. Me sap wel tak heb je dan fake zijn. Maar soms is het ook leuk om te kijken naar die reacties. Want je lafu, met je lafu. Maar het gaat hier om een lookalike.
een lookalike, een lijkt erop. Want er circuleert een tijdje een filmpje via social media, waarop 2 mannen bezig zijn met darmtoerisme. Die ene wil puffen en het lukt gewoon niet. Dus dat trouw hij druk op puff terug. Je begrijpt wat ik bedoel? Nou, wintolo, shaki de, pe shaki de, wintolo, gado go kare gimme. Hore. Je kent dat ding toch? We hebben de shaki. Oh, shaki. Sumana shaki. Oh, arastaman bij de shaki. Maar dat pe shaki bij de wintolo. Oké, zuiver. Zo. Rustig. Luister mensen, alle duidelijkheid. Het is niet waar. Het gaat niet om die politieagent. Het is een lookalike. Iemand die op hem lijkt. En een filmpje dat gewoon de man poering voor een internationaal sekssite. Bewerk hem tegen zo. Pot to foto. Waardoor agers lijkt naar amang. En om je maar share zijn. Trouwens, het is to best stop ding. Mevrouw, maak je rijbewijs zien. Mevrouw, waarom zet je het in een plastic? Nee, jullie handen ruiken misschien een beetje naar poep. Je begrijpt wat ik bedoel, toch? Je leest aan tekening en Volvo. Ready. Ben de addecoloog. Afgestudeerd van decologisch faculteit. Gespecialiseerd in de decologische wetenschap. Master in decologie. EGG. Gecertificeerd. Dat wil zeggen, eenvoudig gezellig gezegd, in je eigen programma. Tabadek.